waren altijd meetings in het zuiden van het land. En niks in het noorden. Echt helemaal niks. Nou, ik ben Sjoukje Loper. Ik ben dus eigenlijk de oprichter van BMW Club Trots op het Noorden. En ik kreeg dus in een E46 een BMW en een 23 een diesel. Ik heb al een bod van 20 gehad. Nee, die wil er echt aan verdienen. Dat gaan we niet doen. Nee. Nee, dan slaat er nergens op. Waar draait het uiteindelijk om op deze bijeenkomsten? De bijeenkomsten is gewoon, nou ja, gezellig bij elkaar komen, hè, de passie met elkaar delen. Dus dan krijg ik Maria een cadeautje jong. Helaas is dus in januari plotseling een clublid, ik van onze club, overleden. Dus ja, daar ben ik met onze ploeg ben we daarheen geweest om de familie een laatste eer te gaan. Dus ja, we zijn wel echt een familie. Ik ben Maria Lauwers. Ik ben moderator van de BMW Trots op het Noorden. En ik rijd zelf een Mini Cooper R50. Mini is dus ik een onderdeel van BMW, dus Satwaande werken we nog samen. Ik jij het hier niet krijg ik al zeggen. Ik hoop al dat er nog wat minis bij Ja, komen. want ik ben van de minis. Ik heb zelf een mini, dus daar ben ik trots op. En ja, dat is leuk. Hoe meer minis, hoe beter. En in wat voor auto ben je hem, Jerre? In die mooie blauwe cabrio. Mooi dat mooie dakje erop. En kom je dan ook vooral voor de auto's of kom je voor de mensen? Beide. Autosjen is leuk, want ze zijn al je roos, dus ik mag graag even landstruinen. Maar ook de meesken. En soms kom je er zelf met je in en soms je weer naar meesken. En dan ben ik soms hele oude minis. Echte oldtimers. Ja, dat vind ik machtig om te zien. Hey, goeiemiddag. Een goeiemiddag. Ze staan al op die te wachten. Oh, nou ja, ik ook. Maar ik kom van de andere kant, hè. Dan moet je een stukje rijden. Waar kom je vandaan? Oude Meerdem. Dus dan een uurtje. Oh, dan komen we nou meer, ik begin al druk te worden. Ja, ik zal maar even een plekje zoeken. Zie je maar even een plakje. Waarom wist je het? Nou ja, ik ben er al eigenlijk altijd wel. Het is al wel gezellig hier. Ben je omklopen. Ben je mooi met de mensen praten. Mooie auto's bekijken. En dan zelf rijd ik ook in een mooie BMW. Daar ben ik ook heel trots op natuurlijk. Hard voor gewerkt. Dus nou ja, dan moet je ook een beetje met de mensen omgaan die er ook verstand van hebben. En dat hebben ze hier allemaal wel. Kijk, dus daar heeft wel echt passie voor die auto. Ja, het is echt mijn auto, ja. Dat is echt, ja, er wordt ook niks aan bezuinigd, zeg maar. Jou is even een Lietse Tour. Een Lietse Tour? Nou, ik weet niet, wat wil je weten? Ja, Dookje is er van al over vertellen. Ik weet niet dat er onder de motorkap iets snel in de keer Ja, het is niet een hele grote motor die erin zit hoor, maar een 2 litertje. Maar nou, snel genoeg om iedereen een beetje, toch een beetje vlot over de weg heen te kunnen. Nou ja, voor de rest heeft hij alles. Mooi M-pakket, verlaagde vering. Interieur is ook helemaal, nou ja, er zit alles op en aan. Helemaal compleet. M-interieur, M-pakket. Ja, geen 6-cilinder, maar voor de rest is alles er prima in. En is er nou ook nog een beetje street maar de minis? Street met de minis? Nou, de minis die hebben altijd een achtergang natuurlijk. Hè? Dat is natuurlijk geen echte auto. Een koekblik is dat. Maar dat is mijn mening. Krijg je ook geen ruzie als dat je zo is? De meeste mensen die in een mini rijden zijn niet zo groot. Daar hebben niet zoveel last van. Dat was het wel hoor. Ja. Dat maakt er niet zo uit. Hè? Iedereen zijn eigen auto. Als je van een mini houdt, hou je van een mini. Hou je van een BMW, dan hou je van een BMW. Zo is het ook.